Mooi treien oude dafkes en een promoteam gaat een aantal jongeren jood op het Dollarhoes bij Bedrouwendel om werk te vregen en oors om omtinken voor de campagne. Paul Jonkind is een van de jongeren die het dreig werk vinden kennen. Ik ben overal mee bezig geweest, of het nu Noord-Holland is, Groningen of in Friesland, Drenthe. Overal word je over het algemeen wel geweigerd. De redenen zijn over het algemeen wel divers, maar ongeveer het grootste wat men heeft is een werkervaring. We hebben vandaag Paul en Miles bij ons en we hopen ze aan een baan te helpen. Gewoon terug uit te vallen, gewoon binnen te vallen en vrij wordt. Ja, precies. Gewoon naar binnen gaan en gewoon inderdaad te spekken met een bak spekjes en een voucher. 2 vouchers hebben we. Nou zie wij net echt mensen in dat genre natuurlijk. Wij binnen werkplek, wij binnen decorbouwers, standbouwers en dat soort dingen. Dus maar momenteel hebben we voor jou meestal op werk. Net een heel soort vacatures beschikbaar in de op het moment zeker net. Nee. Zou er een belemmering wezen voor jou om een jongere aan te nemen? Nee, helemaal net. Met z'n allen en ik vast bloed aan natuurlijk. Ja. Afwijzings is Paul intussen wel wend, maar je wordt er net gelukkiger van. In het begin dan zie je het nog positief, zie je de kansen. Ik kende al heel veel mensen die in het verleden al klaar waren met een opleiding, maar ook geen werk konden vinden. En in eerste instantie dacht ik van, nou ja, ik heb een mooie opleiding gehaald, ik heb wel kansen. Maar het is vervelend als je heel vaak achter elkaar geweigerd wordt en ook voor hele simpele functies of voor hele onbenullige redenen. Dat ook wel, dat je ook wel in jezelf gaat twijfelen van, is het met mij mis? Wat doe ik verkeerd? En ik bij het volgende bedrijf is neer te heljen. Momenteel hebben we alle plekjes gevuld. Een scholingsvoucher hebben wij Ja. en een jongerenvoucher. Die zijn het hele jaar geldig. Ja. Dus stel dat u in september weer een plek hebt, dan kunt u deze voucher ook verzilveren. Paul denkt wel dat de campagne zin had. Ik denk dat zich wel. Het is een bewustwordingscampagne. Zeggen dat de economie ook weer aanslaat. Dus dat toch weer nieuwe krachten komen. Dat het toch weer beter wordt. En misschien is het ook wel weer kansen voor bedrijven om nieuw frisse talenten aan te nemen.